أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هو الذي بعث في الأميين رسول منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين वही है जिसने उम्मी लोगों में उन्हीं में से एक अजीम रसूल मबूस किया। वो उन पर उसकी आयात की तिलावत करता है और उन्हें पाक करता है और उन्हें किताब की और हिकमत की तालीम देता है, जबकि इससे पहले वो यकीनन खुली खुली गुमराही में थे। وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. Vertaling. Hij is het die onder de ongeletterden een boodschapper heeft verwekt, die zijn tekenen onder hen verkondigt en hen zuivert en hun het boek en de wijsheid onderwijst, ofschoon zij voorheen in openbare dwaling verkeerden. Vertaling. En ook anderen die deze nog niet hebben ontmoet. Hij is de Almachtige, de Alwijze. Na het reciteren van de Tashahhud, Ta'awuz en Surah al-Fatiha reciteerde Hazrat Khalifatul Masih de Vijfde, Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz, de versen 3 en 4 van Surah al-Jum'ah. Een paar dagen geleden was het 23 maart. Deze dag wordt in de Ahmadiyya gemeenschap herdacht als de dag waarop de gemeenschap werd opgericht en de beloofde Messias ﷺ de bijt nam. Zo zou deze dag elk jaar voor ons moeten dienen, als een herinnering dat het doel van de komst van de beloofde Messias ﷺ die in overeenstemming is met de profetieën van de Koran en de heilige profeet, vrede zij met hem, was om het geloof te doen herleven en de ware leer van de islam in de wereld te herstellen. Bovendien zijn wij degenen die beweren trouw te hebben gezworen aan de beloofde Messias ﷺ. Daarom moeten wij, om deze belangrijke missie te vervullen, onze rol spelen volgens onze respectieve capaciteiten. En ervoor zorgen dat wij de relatie herstellen tussen de mensheid die de weg kwijt is en de Almachtige God. Wij moeten ook de aandacht van de mensen vestigen op het vervullen van de rechten die zij tegenover de mensheid verschuldigd zijn. Om dit te bereiken,
moeten we ongetwijfeld eerst onszelf hervormen. Niettemin zal ik op dit moment enkele uittreksels van de beloofde Messias ﷺ vermelden, waarin hij het doel van zijn komst uitlegde. Hoe de profetieën van de Koran en de heilige profeet, vrede zij met hem, die eerder waren genoemd, werden vervuld om het bewijs te leveren van zijn waarachtigheid, waarvan we ook vandaag getuigen zijn dat ze worden vervuld. Ik zal ook vermelden wat de beloofde Messias ﷺ zei over de vrome transformaties, teweeggebracht door de metgezellen. De beloofde Messias ﷺ heeft ook gesproken over de moeilijkheden en ontberingen die de metgezellen moesten doorstaan en die sommige leden van de Jamaat vandaag de dag ervaren. We moeten dus altijd deze punten in gedachten houden, zodat we als gemeenschap vooruitgang kunnen boeken in plaats van te struikelen. Met betrekking tot zijn komst en waarachtigheid heeft de beloofde Messias ﷺ God tot zijn getuige gemaakt en openlijk aangekondigd, wat ongetwijfeld een middel is om ons geloof te versterken. Als wij deze dingen indachtig blijven en ze voor ogen houden, dan zullen ze zeer zeker een middel worden om vooruitgang te boeken in ons geloof. En zullen ze ons blijven herinneren aan onze doelstellingen. Nu zal ik, zoals ik al zei, bepaalde uittreksels presenteren die zowel voor Ahmadis als voor niet-Ahmadis bestemd zijn. En die mensen tot hem uitnodigen. En ook nadrukkelijk bewijzen dat hij de beloofde Messias is. Het vers van de heilige Koran dat ik zojuist heb gereciteerd. Hierover legt de beloofde Messias ﷺ uit. De essentie van dit vers is dat God Almachtige Hij is, die de boodschapper, vrede zij met hem, zond in een tijdperk waarin de mensen volledig verstoken waren van kennis en wijsheid. Bovendien was het vooruitzicht van enige religieuze wetenschappen waardoor de volmaaktheid van de ziel kon worden bereikt en de kennis en daden van de mensheid hun hoogtepunt konden bereiken, volledig verdwenen. Bovendien waren de mensen afgedwaald. Dat wil zeggen dat ze ver van God en zijn rechte pad waren geraakt. Toen zond God Almachtige zijn profeet, de zuivere, die hun zielen zuiverde en hen vervulde met de kennis van het boek en wijsheid, namelijk door middel van tekenen en wonderen hen tot volmaakte zekerheid leidde en door het licht van de erkenning van God hun harten verlichtte. Daarna verklaarde hij dat er nog een groep mensen is die in de laatste dagen zal verschijnen. Ook zij zullen aanvankelijk in duisternis en dwaling verkeren en verstoken zijn van kennis, wijsheid en zekerheid. Dan zal God ook hen zoals de metgezellen maken, dat wil zeggen dat wat de metgezellen getuigden, ook zij zullen getuigen. In die mate dat hun oprechtheid en hun mate van overtuiging zullen gelijken op de oprechtheid en de overtuiging van de metgezellen. Dit is dus het niveau van overtuiging en geloof dat we zouden moeten hebben in de waarachtigheid van de beloofde Messias ﷺ, nadat we trouw aan hem hebben gezworen. We zouden hetzelfde niveau van geloof en overtuiging moeten hebben in God Almachtige, de heilige profeet, vrede zij met hem, de waarachtigheid van islam als de metgezellen hadden. Deze dagen vertel ik de verslagen uit het leven van de metgezellen, vandaar dat hun voorbeelden voor ons liggen. De beloofde Messias ﷺ verklaart. Bovendien is er overgeleverd in een authentieke overlevering
dat de heilige profeet, vrede zij met hem, terwijl hij dit vers uitlegde, zijn hand op de schouder van Hazrat Salman Farsi legde en zei: لو كان الإيمان معلقا بسرية لناله رجل من فارس. Dit betekent dat zelfs indien het geloof naar de Pleiaden stijgt, namelijk naar de hemel, een man van Perzische afkomst het terug zal brengen. Dit wijst erop dat in de laatste dagen een man van Perzische afkomst geboren zal worden, in een tijd waarover geschreven staat dat de Koran naar de hemel zal opstijgen. Deze tijd is die van de beloofde Messias. Met andere woorden, de mensen zullen de leer van de islam en de heilige Koran volledig vergeten. Bovendien is de man van Perzische afkomst niemand anders dan de beloofde Messias, omdat de aanval van de valse christelijke leer, waarvoor de beloofde Messias bedoeld was om te komen en te breken, een aanval op het geloof is. Al deze tekenen zijn genoemd over de tijd van de aanval van de valse christelijke leer, en er staat geschreven dat deze aanval een zeer negatief effect zou hebben op het geloof van de mensen. Deze ernstige aanvallen vonden plaats tijdens het tijdperk van de beloofde Messias ﷺ. En in feite gingen ze ook na hem nog lange tijd door, en de geschiedenis is hier een getuige van. De beloofde Messias ﷺ vervolgt. Deze aanvallen worden met andere woorden de aanval van de Dajjal genoemd. De overleveringen vertellen dat tijdens de aanval van die Dajjal vele naïeve mensen God zullen verlaten. Degene die geen deelgenoot heeft en dat de ijver van hun geloof zal afnemen. Bovendien zal de belangrijkste taak van de beloofde Messias zijn om het geloof te vernieuwen, want de aanval is tegen het geloof en de overlevering. Laukan al-imanu. Zelfs als het geloof opstijgt naar de Pleiaden, die betrekking heeft op een man van Perzische afkomst, bewijst dat hij zal komen om het geloof opnieuw te vestigen. Dus, net zoals de tijd van de beloofde Messias en die van de man van Perzische afkomst hetzelfde is, zo zijn ook hun plichten, namelijk om het geloof te herstellen. Daarom is het zeker vastgesteld dat de beloofde Messias zelf de man van Perzische afkomst is, en het is met betrekking tot zijn gemeenschap waar het volgende vers naar verwijst. وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ. De betekenis van dit vers is dat na volledige afwijking van het rechte pad, er slechts 2 groepen zijn die leiding en wijsheid bereiken en getuigen zijn van de wonderen en zegeningen van de heilige profeet, vrede zij met hem. Ten eerste de metgezellen van de heilige profeet, vrede zij met hem, die voor zijn komst in totale duisternis verkeerden, waarna ze met de genade van God getuigen waren van het tijdperk van profeetschap en wonderen zagen met eigen ogen. En getuigen waren van de vervulling van profetieën. Bovendien bracht hun mate van overtuiging een zodanige verandering in hen teweeg, dat zij werden alsof ze één ziel waren. De tweede groep zijn de volgelingen van de beloofde Messias, die volgens het bovengenoemde vers zijn zoals de metgezellen. Omdat deze groep, net als de metgezellen, ook getuige zou zijn van de wonderen van de heilige profeet, vrede zij met hem, en na duisternis en misleiding begeleiding zal ontvangen. In het vers وَآخَرِينَ مِنْهُمْ wordt verwezen naar deze groep met de woorden minhum, wat betekent dat deze laatste groep een mate van de zegeningen zal worden verleend, voor gelijkgesteld te worden aan de metgezellen. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: dit is precies wat er vandaag is gebeurd. Na 1300 jaar is de deur van de wonderen van de heilige profeet, vrede zij met hem, geopend. En de mensen waren er met hun eigen ogen getuigen van. Dat de zons- en maansverduistering van de Ramadan is gemanifesteerd volgens de hadith van Daraqutni en Fatawa ibn Hajar. Dat wil zeggen, de maan en de zon waren verduisterd in de Ramadan. Bovendien vond, zoals de inhoud van de hadith beschrijft, de maansverduistering plaats op de eerste nacht van de nachten dat de verduistering kon plaatsvinden. En de zonsverduistering op de middelste dag van de dagen dat de verduistering kon plaatsvinden. Dit was in een tijd dat er ook een aanspraakmaker om de Mahdi te zijn aanwezig was. Deze toestand heeft zich sedert de schepping van aarde en hemel niet meer voorgedaan. Want niemand heeft daarvan een voorbeeld uit de geschiedenis kunnen geven.
Dit was een wonder van de heilige profeet, vrede zij met hem, dat de mensen met hun eigen ogen zagen. Bovendien zagen duizenden mensen de verschijning van de ster Zusinin, die naar verluidt verscheen in de tijd van de beloofde Messias. Evenzo waren miljoenen mensen getuigen van het vuur van Java. Op dezelfde manier zag iedereen met eigen ogen de verspreiding van de pest en het verbod op de Hajj, de spoorwegen die in dit land worden gemaakt. Evenals het achterlaten van de kamelen zijn allemaal profetieën van de heilige profeet, vrede zij met hem, vergelijkbaar met die waarvan de metgezellen getuigen waren. Dit is de reden waarom God de Verhevene over deze laatste gemeenschap het woord minhum gebruikte, om aan te geven dat zij ook gelijk zijn aan de metgezellen wat betreft het getuigen van wonderen. Bedenk eens of er in de laatste 1300 jaar iemand is geweest die een tijd heeft meegemaakt die zoveel gelijkenis vertoont met de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem. Onze jamaat, die in deze tijd is opgericht, lijkt in vele opzichten op de metgezellen van de heilige profeet, vrede zij met hem. Onze mensen zijn getuigen van wonderen en tekenen zoals de metgezellen getuigen waren, en krijgen licht en zekerheid van nieuwe hemelse tekenen en steun, zoals de metgezellen dat kregen. Ze verdragen voor de zaak van Allah de bespotting, de spot en verwijten van de mensen, en verdragen vervolging en boycott, zoals de metgezellen verdroegen. Ze leiden een zuivere leven, geholpen door duidelijke hemelse tekenen en steun, en wijze leringen, net als de metgezellen. Dit is een heel belangrijk punt. We moeten altijd onthouden dat we door de wijze leringen een zuiver leven moeten verwerven. Het is belangrijk dat we nadenken over de heilige Koran. De beloofde Messias, ﷺ, zegt verder: er zijn velen onder hen die huilen tijdens hun gebeden, net zoals de metgezellen huilden. Zo overvloedig dat hun plaatsen van aanbidding werden bevochtigd. Velen van hen zien ware dromen en worden vereerd met goddelijke openbaringen, zoals het geval was met de metgezellen. Velen van hen besteden hun zuurverdiende geld aan het bevorderen van de activiteiten van de jamaat, louter om het welbehagen van de Almachtige God te winnen, net zoals de metgezellen. Velen van hen houden de dood in gedachten. Dit is ook een zeer belangrijk punt, omdat wij altijd bewust moeten zijn van de dood. En ze zijn zacht van hart en bewandelen het pad van ware rechtschapenheid. Dit zijn zeer belangrijke punten die de beloofde Messias ﷺ heeft genoemd. En we moeten deze altijd in gedachten houden, net zoals de praktijk van de metgezellen was. Zij zijn de partij van God, die door God zelf worden gesteund, en wier harten hij dagelijks zuivert, en wier boezems hij vult met de wijsheid van het geloof. Dus moeten we onze eigen omstandigheden beoordelen of wij deze kwaliteiten ook in ons hebben ingebracht, en die hij door hemelse tekenen naar zich toetrekt, zoals hij deed met de metgezellen. Kortom, deze jamaat vertoont al die tekenen die in het vers worden bedoeld. Wa'akhrina minhum. Het woord van de Almachtige God was beslist om verder. Dit is dus de tijd waarin God de Almachtige voorbestemd had om een einde te maken aan alle religieuze verschillen en om alle religies samen te brengen in één religie. Het is met verwijzing naar deze tijd en dit tijdperk, waarin golf op golf zal vloeien, dat de heilige Koran zegt: وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا. In zijn context betekent het vers dat wanneer de wereld vervuld zal raken van religieuze geruzie en religie de andere religie zal aanvallen, zoals een golf op een golf vloeit, verlangend om elkaar te vernietigen, dan zal de Heer van hemel en aarde door zijn eigen hand een nieuwe beweging tot stand brengen, zonder zijn toevlucht te nemen tot wereldse middelen, en zal alle waardige en bekwame zielen in deze beweging opnemen, die dan het ware doel van de godsdienst zullen begrijpen. En een nieuw leven en een geest van ware rechtvaardigheid zal in hen worden geblazen, en zij zullen te drinken worden gegeven uit de fontein van ware goddelijke kennis. Deze wereld zal niet eindigen voordat deze profetie, die 1300 jaar geleden door de heilige Koran werd aangekondigd, is vervuld.
Nog is dit het enige teken van het tijdperk waarin alle mensen verenigd zullen zijn onder één godsdienst. Want de heilige Koran vermeldt vele andere tekenen, zoals de aanleg van talrijke kanalen die uit rivieren stromen, de ontdekking van mineralen uit de grond, overvloed van wereldse kennis, beschikbaarheid van middelen voor de massapublicatie van boeken, uitvinding van een nieuw vervoermiddel dat kamelen onbruikbaar zal maken, het voor mensen zal vergemakkelijken om elkaar te ontmoeten en te communiceren. En de verspreiding van nieuws en informatie zal vergemakkelijken. En in deze tijd blijven deze middelen verder toenemen. En de verduistering van de zon en de maan in dezelfde maand van Ramadan. De pest zal ook een teken van dat tijdperk zijn. En het zal zo ernstig zijn dat geen stad of dorp gespaard zal blijven van de verwoestingen. En de dood zal het land doordringen, waardoor het vrijwel verlaten zal worden. Sommige woonplaatsen zullen geheel worden weggevaagd, terwijl andere gespaard zullen worden aan zekere mate van lijden. Deze dagen zullen gekenmerkt worden door uitingen van goddelijke toorn, omdat de mensen de tekenen ten gunste van zijn gezant zijn getoond in dat tijdperk niet zullen aanvaarden, en zijn boodschapper zullen verwerpen, die voor hun reformatie zal komen. In dit tijdperk hebben we de vervulling van al deze tekenen gezien. Ieder verstandig mens zal beseffen dat God mij heeft gezonden in een tijd waarin alle tekenen zijn vervuld die in de heilige Koran staan. De geschiedenis getuigt dat al deze tekenen werden vervuld in de tijd van de beloofde Messias ﷺ. En sommige ervan worden tot op de dag van vandaag vervuld. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: toen God de wereld in een ellendige toestand zag verzonken en de aarde vol van goddeloosheid, tirannieën en ongerechtigheid zag, zond hij mij met de missie om de waarheid te verspreiden en de wereld te hervormen. En de tijd was zodanig dat de mensen het einde van de 13e eeuw hadden meegemaakt en de 14e eeuw waren ingegaan. Toen verhief ik onder goddelijk bevel mijn stem door middel van gedrukte aankondigingen en openbare toespraken en verkondigde aan iedereen dat ik degene ben die aan het begin van deze eeuw door God was voorbestemd om de godsdienst te vernieuwen. En beweerde dat ik was gezonden met de opdracht om het geloof te herstellen dat van de aardbodem was verdwenen, en de gehele mensheid met behulp van Gods eigen hand terug te brengen tot vroomheid en gerechtigheid, en hen te hervormen en dwalingen van geloof en gedrag te elimineren. Een paar jaar later werd mij door goddelijke openbaring onthuld dat de Messias die vanaf het begin aan dit volk was beloofd, en dat de laatste Mahdi die voorbestemd was om te verschijnen na de achteruitgang van de islam en die directe leiding van God zou krijgen, en die opnieuw voor de geestelijke voeding moest zorgen, zoals was voorbeschikt en over wie 1300 jaar geleden ook blijde tijdingen waren gegeven door de heilige profeet, vrede zij met hem, niemand anders is dan ik. Goddelijke openbaringen van God de Barmhartige kwamen in dit opzicht zo duidelijk en aanhoudend tot mij dat er zelfs geen ruimte meer was voor de geringste twijfel in deze kwestie. Elke openbaring die in dit opzicht kwam, werd als een stalen spijker stevig in mijn geest verankerd. En al deze openbaringen bevatten diepgaande voorspellingen die later vervuld werden met de helderheid als van het daglicht. Hun voortdurende volharding, evenals hun wonderbaarlijke krachten, dwongen mij te erkennen dat de aan mij geopenbaarde woorden zonder twijfel de woorden waren van dezelfde een en weergaloze God die de heilige Koran had geopenbaard. Ik heb de Torah en de evangeliën in dit verband niet genoemd, omdat zij door toedoen van de mensen zoveel veranderingen zijn ondergaan, dat ze nu nauwelijks het woord van God kunnen worden genoemd. De openbaring die tot mij gekomen is zo overtuigend
en definitief dat ik daardoor de nabijheid van God heb kunnen bereiken. Deze openbaring was uitdrukkelijk waar, niet alleen door versterking van hemelse tekenen, maar toen er naar verwezen werd, bleek de heilige Koran er volledig mee in overeenstemming te zijn. Daarna stroomden hemelse tekenen van boven als regendruppels binnen ter ondersteuning van deze openbaringen. Het was in deze dagen dat de zons- en maansverduistering plaatsvond tijdens de maand Ramadan, zoals vooraf was voorspeld in de vroegere geschriften als een teken van de verschijning van de Mahdi. En juist in die dagen verspreidde de pest zich in epidemische proporties in Punjab. Later verspreidde het zich over de gehele lengte en breedte van het land, zoals in de heilige Koran was voorzegd. De vroegere profeten hadden ook gewaarschuwd dat het aantal doden in die dagen zodanig zou toenemen, dat geen stad of dorp aan de plaag zou ontkomen. En zo is het ook gebeurd, terwijl de epidemie nog steeds welig tiert. Bijna 22 jaar geleden had God mij over deze plaag voorspeld, toen er nog geen teken of waarschijnlijkheid was dat deze zich zou voordoen. Met betrekking tot zijn beweringen verklaart de beloofde Messias, ﷺ, ik ben degene die op de vastgestelde tijd kwam, en voor wie de zons- en maansverduistering in de maand Ramadan plaatsvond als een teken, zoals voorspeld door de heilige Koran, hadith, de evangeliën en eerdere profeten. En ik ben degene in wiens tijd de pest zich verspreidde in buitengewone omstandigheden, in overeenstemming met de profetieën van de heilige Koran en alle eerdere profeten. En ik ben degene in wiens tijd, zoals voorspeld in de authentieke overleveringen, de bedevaart naar Mekka werd verboden. En ik ben het in wiens tijd dezelfde ster verscheen als ten tijde van Jezus, de zoon van Maria. En ik ben het in wiens tijd treinen in dit land begonnen te rijden en de kameel overbodig werd en de tijd nadert. Nee, het is nabij. Wanneer treinen tussen Mekka en Medina zullen beginnen te rijden en kamelen overbodig zullen worden en als een overblijfsel uit het verleden zullen worden beschouwd. Aanvankelijk reisden de mensen over de weg, maar nu reizen zij ook met de trein, hoewel ze de laatste 1300 jaar onophoudelijk werden gebruikt voor deze gunstige reizen, zal de voorspelling in de hadith van Muslim in vervulling gaan, die zegt: La yutrakunnal kilasu fala yus'a alayha. Dat wil zeggen dat in de tijd van de beloofde Messias ze het gebruik van de kameel zullen staken. Niemand zal ze gebruiken om erop te reizen. Op dezelfde wijze zijn honderden tekens ter ondersteuning van mij verschenen. Is er vandaag de dag een mens die op aarde leeft, die mij in dit opzicht kan overtreffen? Ik roep hem aan als getuige die de meester van mijn leven is, dat tot nu toe meer dan 200.000 tekenen in mijn voordeel zijn verschenen. En min of meer 10.000 zielen de heilige profeet, vrede zij met hem, in dromen hebben gezien, die getuigenis aflegden in mijn voordeel. Bovendien hebben wijzen van grote faam en geestelijk verheven personen, met een zeer groot aantal volgelingen van 300.000 tot 400.000, in hun visioenen te kennen gegeven dat ik waarlijk van God ben gekomen. Sommigen van hen stierven 30 jaar voor mijn verschijning. Zo'n wijze was Gulab Shah die in Ludhiana woonde. En die Mia Karim Bakhsh Sahib van Jamalpur had verteld dat Jezus in Qadian was geboren en dat hij Ludhiana zou bezoeken. Mia Karim Bakhsh Sahib was een rechtvaardige man van gevorderde leeftijd die resoluut geloofde in één God. Hij kwam me opzoeken in Ludhiana en vertelde me deze voorspelling waarvoor de Molvi's hem enorm lastig vielen. Maar hij sloeg er geen acht op. Hij vertelde me dat Gulab Shah altijd tegen hem zei dat Jezus, de zoon van Maria, niet leeft. Hij is dood. Hij zal nooit meer naar deze wereld terugkeren. Mirza Ghulam Ahmed is de Jezus voor deze natie, die onder goddelijke macht en wijsheid is geschapen als Jezus en in de hemel Jezus wordt genoemd. Hij zei nogmaals, o Karim Bakhsh, dit wil zeggen verwijzend naar zijn volgeling. Wanneer die Jezus zal verschijnen, zul je zien hoe bitter de Molvi's zich tegen hem zullen verzetten. Maar ze zullen niet slagen. Hij zal naar deze wereld worden gezonden om de misvormde en verdraaide commentaren van de heilige Koran op te helderen
en te verfraaien, die hij weer in hun oorspronkelijke perspectief aan de wereld zal presenteren. In deze voorspelling had de wijze er duidelijk op gewezen dat Mia Karim Baksh Sahib de gevorderde leeftijd zou bereiken en de Messias persoonlijk zou zien. Met andere woorden, deze profetie had ook betrekking op de leeftijd van een van zijn volgelingen. De beloofde Messias ﷺ verklaart dan verder: bedenk, God is ook gevoer. Waarom zou hij dan degenen die berouw tonen en zich tot hem wenden niet vergeven? Een voorbeeld van dit soort foutief denken, dat overvloedig aanwezig is onder de moslims als geheel, is de jihad. Het is verbazingwekkend hoe zij vuur beginnen te spuwen wanneer ik zeg dat jihad verboden is, en toch geven ze toe dat de overleveringen over de bloeddorstige Mahdi twijfelachtig zijn. Maulvi Mohammed Hussein Batalwi heeft een aantal boekjes over dit onderwerp geschreven. Hij accepteerde het feit dat dergelijke overleveringen twijfelachtig zijn. Mia Nazir Hussain uit Delhi had dezelfde mening. Ook vandaag de dag hebben sommige ulama dit standpunt. Beiden beschouwen dergelijke overleveringen niet als authentiek. Waarom zou ik dan een leugenaar worden genoemd? De waarheid is dat de voornaamste taak van de Messias en Mahdi is om de godsdienstoorlogen af te schaffen en de superioriteit van de islam vestigt met pen, gebed en toewijding. Dit is dezelfde taak die de volgelingen van de beloofde Messias ﷺ zouden moeten voortzetten, namelijk de pen, het gebed en de toewijding gebruiken. De beloofde Messias ﷺ zegt verder: wat jammer dat mensen dit niet begrijpen, omdat ze meer geïnteresseerd zijn in het alledaagse dan in het geloof. Wij zouden ook onze omstandigheden moeten beoordelen in die zin dat, nadat wij de beloofde Messias ﷺ hebben aanvaard, we toch niet meer neigen tot wereldse bezigheden. Doordrenkt in wereldse zorgen en immoraliteit, hoe kunnen ze ooit hopen dat de diepere waarheden van de heilige Koran aan hen geopenbaard zullen worden? Want het boek zegt duidelijk: La yamassuhu illal mutahharun. Luister goed naar het uiteindelijke doel van mijn komst. Namelijk het vernieuwen en herbevestigen van de islam. Dit moet niet zo worden opgevat dat ik een nieuwe wet of sharia breng, of nieuwe geboden breng, of dat er een nieuw boek zal worden geopenbaard. Helemaal niet. Als iemand dat denkt, is hij zeer misleid en verstoken van geloof. Laat het duidelijk zijn dat het profeetschap en de sharia hun totale en absolute uitdrukking hebben gevonden in de persoon van de heilige profeet, vrede zij met hem. Er kan geen nieuwe goddelijke wet komen. De heilige Koran is het laatste en volmaakte boek. Het laat geen verandering toe, zelfs niet van een punt of een leesteken. Niettemin is het ook waar dat de zegeningen en gunsten van de heilige profeet, vrede zij met hem, en de beloningen van de leer en leiding van de heilige Koran oneindig zijn. Zij zijn in elk tijdperk te zien, altijd vers in hun ongerepte zuiverheid. Het is voor de demonstratie van deze beloningen en zegeningen dat God de Almachtige mij heeft aangesteld. De erbarmelijke toestand waarin de islam zich vandaag bevindt, is geen geheim. Iedereen is het erover eens dat moslims kampen met allerlei tekortkomingen en decadentie. Ze zijn in alle aspecten aan het degenereren. Vandaag de dag is hun toestand in een nog schrijnender staat. Zij bewijzen slechts lippendienst aan de islam. Hun hart stemt er niet mee in. De islam is als een wees geworden. Dit zijn de omstandigheden waarin God mij heeft gezonden, zodat ik de islam als zijn beschermer zal ondersteunen. Bovendien heeft God mij gezonden ter vervulling van zijn belofte, want hij had verklaard: Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Wanneer zal deze hulp en bijstand en bescherming komen, indien niet nu? De situatie in de 14e eeuw is als die van de slag bij Badr, waarover Allah zegt:
وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ. Dit vers impliceerde eigenlijk een profetie. Wanneer in de 14e eeuw de islam broos en zwak wordt, zal God, volgens zijn belofte, het te hulp komen. Waarom vraag je je dan af of Allah gekomen is om de islam te helpen? Dan met betrekking tot de godslasteringen die door de tegenstanders zijn geuit, verklaart de beloofde Messias, ﷺ: het kan mij niet schelen dat ik een leugenaar en antichrist word genoemd, of dat er beschuldigingen tegen me worden geuit. Dit moest gebeuren, want zo werden Gods boodschappers behandeld die voor mij kwamen. Ook ik moest deze eeuwenoude traditie delen. In feite is mijn aandeel in dit lijden en deze ontberingen nog geen fractie van wat onze Heer en Meester, de heilige profeet, vrede zij met hem, moest doorstaan. Zijn lijden kent geen parallel in de hele geschiedenis van de profeten. Hij onderging zulke ontberingen, terwille van de islam, die niet met de pen te beschrijven zijn en met de tong uit te drukken zijn. Dit toont aan hoe geweldig en vastberaden hij als profeet was. Zonder goddelijke hulp en bijstand zou het voor hem niet mogelijk zijn geweest om zulke bergen van beproevingen en tegenspoed te doorstaan. Elke andere profeet dan de heilige profeet, vrede zij met hem, zou gefaald hebben. De islam die hij vestigde in het aangezicht van zoveel lijden en ontbering, bevindt zich vandaag in zo'n moeilijke toestand dat het elke beschrijving tart. Dit is de toestand waarin de moslims de islam hebben achtergelaten, en ze zijn niet bereid om degene te accepteren die was aangewezen om te komen, voor de herleving van het geloof. De beloofde Messias, ﷺ, verklaart: door mijn geschriften heb ik uitputtend de weg aangetoond die de islam zou helpen slagen en zijn suprematie over alle religies zou vestigen. Mijn publicaties zijn naar Amerika en Europa gestuurd. Begiftigd met intelligentie realiseerden deze mensen de waarheid. Wanneer echter hetzelfde standpunt aan een moslim wordt voorgelegd, hebben ze het schuim op de mond, alsof hij gek is of wil doden. Tegenwoordig plegen ze praktisch dergelijke daden tegen de Ahmedis. In feite is de leer van de heilige Koran niets anders dan idfa billati hiya ahsan. Het doel van deze leer is om de vijand in een vriend te veranderen, door zo'n vriendelijk en fatsoenlijk gedrag dat hij gedwongen wordt om met geduld en kalmte te luisteren. Ik zweer bij Allah, de glorieuze, dat ik van hem ben. Hij weet dat ik geen leugenaar ben, noch een bedrieger. Als je me ondanks deze plechtige eed en ondanks het zien van de tekenen welke God ten gunste van mij heeft getoond, nog steeds een leugenaar en een bedrieger noemt, dan smeek ik je om slechts één voorbeeld te noemen van een bedrieger die nog steeds gezegend wordt met goddelijke steun en bijstand, ondanks zijn voortdurende liegen in Gods naam. Ze zouden een voorbeeld moeten geven van zo'n persoon die een leugenaar is, en toch blijft Allah de Almachtige hem steun verlenen. Is vandaag de dag de Jamaat, die over de hele wereld verspreid is, geen duidelijk bewijs dat de Almachtige God de beloofde Messias ﷺ steunt? De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: zo iemand zou door God gedood moeten worden, maar juist het omgekeerde gebeurt in mijn geval. Ik zweer nogmaals bij God dat ik de waarheid spreek en dat ik door hem gezonden ben. Hoewel ik op mijn beurt een leugenaar en bedrieger word genoemd, komt God met de hulp in iedere zaak waarin mijn tegenstanders me beschuldigen. Bovendien helpt hij me door mijn liefde in de harten van honderdduizenden mensen te prenten.
Destijds verwees de beloofde Messias ﷺ alleen naar India, maar tegenwoordig is dit ingeboezemd in de harten van honderdduizenden mensen uit heel Europa, de Verenigde Staten, Afrika, Noord-Amerika, Zuid-Amerika, diverse eilanden, Australië en de Arabische landen. Wat een vreemd fenomeen is dit, dat dit allemaal gebeurt ter ondersteuning van degene waarvan zij beweren dat hij vals is. Ik zet mijn geloofwaardigheid hierop in. Dit is het bewijs van mijn bewering. Toon mij een bedrieger en een leugenaar. En iemand die aan God durfde toeschrijven, wat niet van hem afkomstig was, en die toch de ontvanger van zijn hulp was, en net zo lang van het leven bleef genieten als het mijne, en wiens aspiraties op dezelfde wijze werden vervuld. De beloofde Messias ﷺ verklaart: het is de plicht van de moslims om het licht en de zegeningen die op dit moment uit de hemel neerdalen te waarderen en God dankbaar te zijn voor deze tijdige leiding en dat hij hen in hun uur van nood in overeenstemming met zijn belofte hielp. Indien de moslims deze goddelijke vrijgevigheid niet koesteren, zal God Almachtige zich niet in het minst om hen bekommeren. Hij zal niet ophouden voordat hij zijn taak heeft volbracht. En hij zal hen achterlaten om hun benarde toestand te betreuren. Ik verklaar met alle nadruk op mijn bevel, en met volle overtuiging en begrip dat God besloten heeft alle andere godsdiensten te vernietigen en de islam te laten zegevieren en te versterken. Geen macht of persoon kan nu de vervulling van de wil van God weerstaan of tegenhouden. Hij is fa'alul lima yurid. O moslims, onthoud, God heeft u dit teken door mij meegedeeld en ik heb het op de juiste wijze overgebracht. Nu is het aan jullie om er acht op te slaan of niet. De duidelijke waarheid is dat Jezus is heen gegaan en ik zweer bij God dat ik de beloofde ben, die zal verschijnen. En ook dit is een onbetwistbaar feit, dat de islam leeft als Jezus sterft. De beloofde Messias ﷺ verklaart vervolgens: elke dag gaat God door met het vernederen van mijn onwetende tegenstanders, door allerlei tekenen te manifesteren. Ik zweer bij hem, dat net zoals hij zijn conversatie schonk aan profeet Ibrahim, en vervolgens aan Isaac, Ismaïl, Jacob, Yusuf, Musa en Jezus, zoon van Maria, en na hen allen tot onze heilige profeet, vrede zij met hem, met ongeëvenaarde helderheid en zuiverheid sprak. Zo heeft hij mij geëerd met zijn conversatie en openbaring. Echter, deze eer werd mij uitsluitend verleend vanwege mijn volledige onderwerping aan de heilige profeet, vrede zij met hem. Als ik geen deel had uitgemaakt van de umma van de heilige profeet, vrede zij met hem, en niet zijn volgeling was geweest, dan zou ik, zelfs als mijn goede daden alle bergen van de wereld hadden geëvenaard, nooit deze eer van goddelijke gesprek hebben ontvangen. Want aan alle profeetschap is een einde gekomen, behalve aan het profeetschap van heilige profeet, vrede zij met hem. Geen wetgevende profeet kan na hem komen. Een profeet die geen nieuwe wet brengt, kan komen, maar hij moet eerst een volgeling van de heilige profeet, vrede zij met hem zijn. Op deze basis ben ik zowel een ummati als een profeet. Mijn profeetschap, dit wil zeggen mijn gesprek met God, is niets anders dan een weerspiegeling van het profeetschap van de heilige profeet, vrede zij met hem. Afgezien van dit is mijn profeetschap niets. Het is hetzelfde profeetschap van de heilige profeet, vrede zij met hem, dat zich door mij heeft geopenbaard. En aangezien ik slechts een afspiegeling ben van zowel hem als zijn vrome volgeling, doet dit in het geheel niets af aan de hoge status van de heilige profeet, vrede zij met hem. Met andere woorden, dit vermindert de hoge status van de heilige profeet, vrede zij met hem, in het geheel niet. Het goddelijke gesprek dat ik ervaar is duidelijk. Als ik er ook maar een ogenblik aan zou twijfelen, zou ik een ongelovige worden en zou mijn hiernamaals geruïneerd worden. Het woord dat aan mij is geopenbaard is zeker en definitief, net zoals niemand kan twijfelen aan de zon en haar licht wanneer hij het heeft gezien. Zo kan ik ook niet twijfelen aan de waarachtigheid van het woord van God, dat mij is geopenbaard. Ik geloof erin, net zoals ik geloof in het boek van God. De beloofde Messias ﷺ verklaart vervolgens: de eigenlijke missie waarvoor God mij heeft aangesteld, is om de vervreemding die tussen de mens en zijn schepper is ontstaan, weg te nemen, en een relatie van liefde en oprechtheid te herstellen tussen hem en zijn Heer.
Hij heeft mij ook aangesteld om een einde te maken aan godsdienstoorlogen door de waarheid te verkondigen, om religieuze harmonie te creëren, om de godsdienstige waarheden te openbaren die lange tijd voor sterfelijke ogen verborgen zijn gebleven, en om de ware spiritualiteit te tonen, die onder de duisternis van zelfzuchtige hartstochten verborgen ligt. Ik ben ook gezonden om praktisch en niet alleen met woorden aan te tonen hoe goddelijke krachten de mens binnendringen en hoe ze tot uiting komen door gebed en concentratie. Maar in de eerste plaats ben ik gezonden het verloren geloof in de eenheid van God om voor altijd te herstellen, dat zuiver en stralend is en zuiver is van enige vorm van afgoderij. Dit alles zal niet door mijn kracht tot stand komen, maar door de machtige hand van de Heer van hemel en aarde, terwijl God de taak van mijn geestelijke vorming op zich heeft genomen en mij door zijn openbaring heeft geïnspireerd met een ijver om deze reformatie tot stand te brengen, heeft hij ook harten voorbereid die bereid zijn mijn woorden te aanvaarden. Sinds God mij gezonden heeft, is er een grote revolutie in de wereld op gang gekomen. Hoewel de mensen in Europa en Amerika vurig geloven in de goddelijkheid van Christus, beginnen hun eigen geleerden zich nu van deze leer te distantiëren. En nu zijn er talloze mensen die deze visie verwerpen. Mensen die generaties lang verliefd waren op afgoden en andere godheden, beginnen nu de waardeloosheid van hun goden te beseffen. En hoewel ze zich niet bewust zijn van ware spiritualiteit en nog steeds vasthouden aan hun rituelen, zijn ze erin geslaagd zich los te maken van vele frivole riten, bijgeloof en afgodische praktijken, en staan ze praktisch op de drempel van het aanvaarden van de goddelijke eenheid. Ik hoop oprecht dat Gods genade hen spoedig naar het fort van zijn ware en volmaakte eenheid zal leiden, waar men volmaakte liefde, volmaakte vrees en volmaakt bewustzijn wordt geschonken. Dit is niet slechts mijn wensdenken, want God zelf heeft mij hiervan op de hoogte gebracht door zijn heilig woord. God heeft in zijn wijsheid deze verandering teweeggebracht, zodat alle verschillende mensen van dit land één worden en hij vrede en harmonie tot stand zal brengen. De geur van deze bries kan door iedereen worden ervaren en alle verschillende mensen zullen zich spoedig als één volk verenigen. Mogen Allah de Almachtige de mensen van de wereld, in het bijzonder de moslims, in staat stellen de ware realiteit en zijn aanspraken te begrijpen, en mogen zij snel in de bijt van de Messias en Mahdi binnentreden, die door Allah de Almachtige naar de wereld is gezonden voor de herleving van de islam. Mogen Allah de Almachtige ons ook in staat stellen recht te doen aan onze bijt waarlijk. Ik zou u allen nogmaals willen aan herinneren om te bidden voor de Ahmadis in Pakistan en Algerije. De omstandigheden verslechteren opnieuw of blijven veranderen. Daarom kunnen we niet zeggen dat er volledige vrede en harmonie is. Elke dag komt er een nieuw incident aan het licht in Pakistan. Ook in Algerije lijkt de intentie van sommige regeringsfunctionarissen niet goed te zijn en willen ze de zaken heropenen. Mogen Allah de Almachtige alle Ahmadis beschermen. Degenen in Pakistan, Algerije en iedere Ahmadi, waar ze zich ook mogen bevinden, die met moeilijkheden te maken hebben. Tegelijkertijd moeten Ahmadis echter nog meer aandacht besteden aan het feit dat ze meer dan voorheen moeten neerknielen voor Allah de Almachtige. En mogen ze waarlijk recht doen aan hun aanbidding en de rechten van de mensheid vervullen en ook hun eigen omstandigheden verbeteren en een speciale band met Allah de Almachtige tot stand brengen. Mogen Allah de Almachtige iedereen het vermogen daartoe schenken. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.